zijn best wel nerd, omdat we gewoon heel erg stad zijn. Dus ik ben al een beetje bang voor alle insecten die hier zijn. Dus eerst zou ik sowieso een soort van nette pak aan doen, zodat ik niet geprikt word. De ladder op en dan kijken of ze donkerrood worden. Dat is waarschijnlijk wel het slimst. En ik denk als je de hele tak hebt, dat je in het begin van de tak moet beginnen. En tuk, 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 want dan wordt die eerst iets heel zwaar. En dan wordt die steeds lichter. Ik weet niet of dat, waarom dat handig is. Maar dan hoef je niet te bukken misschien. Uiteindelijk minder te bukken. Ja, en dan gaat hij omhoog. En dan natuurlijk alleen maar de donkerrode kersen. En dan gewoon dat hij zo met fantastisch met steeltje en al aan elkaar zit. Zodat je hem om je oren kan doen. Maar als het heel erg regent, dan barsten kersen. Kijk, echt? Ik heb geluisterd. Hoe weet jij dat? Dat heb ik net gehoord. Oh. En je moet je verkleiden als vogelverschrikker. Ja. Denk ik. Kersen plukken. En dat gaat wel, dat blijft altijd rond op de stilte staan. Ja, precies. Ik heb echt nog nooit van die grote kersen gezien. Een drieling. Kijk eens. Hela, vang hem. Mag ik deze opeten? Nou is hij helemaal niet stil en deze is hij hoog. Dus in de praktijk doe ik ze er wel mee. Die niet. Oh. Het is echt heel moeilijk. Kijk. Doet die over één boom? Nou, mooi. Zie je ook al die nesten? En als je met een takje van een ras inkt, dan hou je het zelf heel dun en daarom is dat meer weiland. Volgens mij ben ik de langzaamste plukker die er bestaat hier in de Betuwe. Het is een blaadje. Het leek op een wes. De kers is op. Maar dat is hier gelukkig niet het geval. 1, 2, 3, 4.
Yes, ik ben er aan. Wat stond